Marathonschaatser Tony van Vliet uit Zeewolde schaatst al jaren marathons op hoog niveau. Maar hij is niet de enige in de familie van Vliet. Hij heeft het schaatsvirus doorgegeven aan zijn kinderen Friso en Rosalie. Want ook zij hebben het nodige talent. Ze hebben altijd een voorbeeld gehad, hun vader en moeder. En dat hebben ze overgenomen en daar zijn we eigenlijk wel heel erg blij mee. En zo kan het dus gebeuren dat de hele familie van Vliet op een doordeweekse avond op de Jaap Edebaan in Amsterdam aan het schaatsen is. Rosalie en Tony maken hun rondjes op de ijsbaan, terwijl Friso binnen shorttrack training heeft. En dat is niet de enige discipline die de familie beoefent. Het is in de zomer inlijnen en dan in de winter lange baan, marathon en shorttrack. Maar het lange baan is wel echt absolute hoofdmoot. Eind vorig jaar werden zowel Friso als Rosalie schaatskampioen op de marathon van het gewest Noord-Holland-Utrecht in hun leeftijdsklasse. Nou, eigenlijk zaten we de hele tijd bij elkaar. Tot op een gegeven moment toen viel er iemand en toen waren we nog maar met z'n drieën weg. En toen in de laatste ronde toen ging ik sprinten, toen had ik het sprintje nog maar net gewonnen. In de eindsprint probeerde ik weg te rijden en dat lukte. Net als je broertje? Ja, zeker weten. Die had ook gewonnen. De familie van Vliet wint op dezelfde manier. Ja. De 11-jarige Friso en de 13-jarige Rosalie dromen natuurlijk van een carrière als profschaatser. En zij hopen natuurlijk net zo goed te worden als hun idolen. Jutta Leerdam is mijn grote voorbeeld. En wat maakt haar zo goed? Ik vind gewoon dat ze een hele mooie techniek heeft en dat ze heel mooi schaatst. Patrick Roest met de lange baan. En op shorttrack is dezelfde Schulting. En dan is de grote vraag natuurlijk, weet vader Tony welke idolen zijn kinderen hebben? Volgens mij is dat van Rosalie Jutta Leerdam en van Friso Sinky Knecht, denk ik. Patrick Roest. Oh, Patrick Roest, ja, dat is een achterneef, ja, tuurlijk, ja. Is dat een achterneef? Ja, dat is een verre achterneef, ja, dat klopt. Ja. Het zit wel goed in de familie. Ja, op dat er gaat zit het wel goed, ja.